Vond je het leuk om de rol te spelen? Want je speelt eigenlijk een soort hoeren, maar dan... Ja, ik ben de bazin van de hoeren, dus eigenlijk tuurlijk is dat leuk. Ik moet zelf niet met de mannen naar bed, maar ik mag wel zeggen van die kost €100 en die 500. En ik begreep uit de film van Luc Wijns dat het een remake gaat worden in Amerika, Engeland. Ja, absoluut. In Engeland wordt die geremaked en Luc gaat zelf ook de regie doen. En met allemaal maar Amerikaanse en Engelse acteurs, of niet? Geen idee eigenlijk. Ik denk wel dat Luc heel graag ook een paar Vlaamse acteurs of Engelse of Nederlandse natuurlijk wilt houden. Maar ik weet niet of ik zal mogen meedoen. Zou jij graag mee willen doen? Ja, tuurlijk. Dan breek je misschien wel door. Dan zien we je niet meer in België. Nee, dan kom ik sowieso terug naar hier, hè. Oké, maar je zingt ook, Ja? je danst, je acteert. Ja. Heb je al verkering? Nee, Waarom niet? omdat je nooit moet settelen dan minder dan het beste voor jezelf. Maar heb je het wel eens geprobeerd, verkering Ik heb te het wel nemen? geprobeerd, ja. Maar maar- mannen zijn zo moeilijk, Paul. Houd toch op. Mannen kunnen heel erg galant zijn. Dat is waar, ja. Als je maar de juiste man kiest. Maar dat is zo moeilijk. Nou. Om die te vinden, waar zijn die? Nou, er hangt nu één tegenaan je. Die is zelfs nog handen met bevallen ook. Nou ja, ik heb het gezien, ja. Zou je Speciaal. kinderen willen? Ja, Want op wat voor leeftijd ben je nu? 25 al. 25. Nou, je kan nog wel heel lang kindertjes krijgen. Ja, tuurlijk. Ik wil niet vroeg mama worden. Nee. Ik heb nog heel mijn leven voor mij om dat te doen. is ook zo. Wat zijn verder je plannen? Wat voor plannen zou je willen maken? Ik wil graag zo misschien vaste sidekick worden van u. Van mij? Ja. Dat moet ik wel van VTM vragen, want ik ben zelf ook wel heel duur. En je bent ook niet goedkoop, hè? Jawel. Ja? Nee, niet in alle gevallen, hè. Soms gewoon. Ja, gewoon. Wat is je volgende project? Heb je een toneelproject, theaterproject? Ik ben nu bij Q-Music ook nog niet zo lang geleden begonnen. Op vrijdagavond Kipassa. En dan bij Jim elke dag presenteren. Maandag, dinsdag, donderdag, vrijdag Jim Request Live van 4 tot 7. En woensdag Fest van 4 tot 7. Dus het is lekker gevuld, die agenda. En doe je ook nog wat dansdemonstraties? Ja, en ik ben gisteren nog gaan dansen bij Arman en gaan kijken naar de schaatsshow van Kevin, die gewonnen is. Prachtig trouwens. Ja. Heel mooi. Heb je ook nog contact met andere danspartners? Ja, Leila, de danspartner van Lucas, die zie ik nog wel soms. Linda zie ik uiteraard ook nog, Kevin dan. Dus het was een prachtige ervaring om dat te mogen doen. Nou, ontzettend leuk. En om nu met u te mogen dansen. Ja. Zal ik erbij gaan zingen? Ja. Het is vast heel eenzaam in mijn schaduw. En nooit is wat zon om je heen. Jij doet altijd een stapje terug, want zo ben je. Jij in het donker, ik in het licht. Dus ik krijg altijd de volle aandacht. En jij hebt de zorg en alle pijn. Jouw mooi gezicht bleef anoniem al die tijd. Mijn waarheid in al die schone schijn. Maar weet je dan niet dat jij me kracht geeft? Oh, mijn zon in mijn hemelsblauwe lucht. Ik ben er een beetje nerveus van eigenlijk. Ze is zo dicht bij u. En jij bent degene die alle macht heeft. Zullen we anders wat licht uit doen? Ja. Want jij bent de vleugels van mijn vlucht. Zullen we dan naar de lamp toe lopen? Ja. Vanaf vandaag is het te zien hè, in de geweldige film Creamy Clouds. In de bioscopen. Wij moeten stoppen, want het is bijna alweer 10:30. Ja. Als u wilt mailen, kunt u gewoon mailen. Hè? Gewoon naar mannekepaal@vtm.be. Geeft Edith de Munk nog een groot applaus, want ze was hier toch maar mooi. Nou. Zullen we samen dicht uit doen? Ja. Ik wil alleen maar zeggen, wel rusten. Wel te rusten. Slaap lekker. Wel rusten. Da-da-da-da-da.